I'm Nicolette van der Merwe. I've been staying in the Tankwa Karoo since 2008 and I've been working at Elandsvlei Primary School since 2008. And it's a real privilege to be involved with the school and mostly the community of the school. The kids come from the farms in the Tankwa Karoo. The youngest kids at the school are pre-grade R and grade R from ages 3, and the school goes to grade 7. And our kids also go to Kalfinia. Kalfinia is the nearest town that have a high school for our high school kids. My naam is Robert. Hallo. En jy is? Dis Maria. En sê vir my vertel my van Elandsvlei en hoe jy inpas en vertel my van die kinders en jouself. Ik was uiteindelijk 9 jaar oud geweest. Toen ons op die plaats Nooitkloof verblijf en toen koop meneer van de meer op die plaats. Toen trek ik mijn pa naar die plaats toe. Ons bleef al betelijk lang. Dus als ons hier komt, was hier nog geen huizen. Net 2 huisjes op die plaats gestaan. Hier was een huis waar we ingebleven die meneer het altijd in een karavaan gekoppeld hier in die bos. Het altijd in die rivier gebad en er was nog een badkamer. Toen ons hier naartoe kwam, ons het per donkiekar 30 jaar te gereden, school toe. Daar had ik school gegaan in 30 jaar. En jij is ook altijd bij die Community Day en hij was ook een groot gedaan bij die Mantis Project. Ja, meneer. Mantis Project. Ja, dat was voor ons het allemaal bij je geniet. Ik ben omdat die bouw van die Mentos was iets bijzonders. Ja, het was nog zijn deeltje, zijn stukje gedaan daar en nadat het klaar geweest is, toen ons bij Afrika Burn met hem gaan lopen, die eerste jaar waar hij klaar is. En dat was bij je pret geweest, dat was bij je opwindend. Oeh, dat was fantastisch. Mm. Als ons, zo zal ons weer ik wil weer een zo doen, zo Mantis. Maar klein en daarin was veel te groot. Ja, dat ding was moers zo groot. Hij was bij je groot, ja meneer. En Dressie, ek hoor jy lees baie boeke. Ja, meneer. Hij leest me samen tot 2 uur toe, als je boeken niet aan krijgt. In die nacht en die ochtend 2 uur. En dan kan hij niet 's ochtends opkomen. Want lees hij die hele boek in 1 roep? Ja, hij leest hem klaar. Hij zet deze paar dagen neer. En zoals hij eet ook, dan is hij een boek. Hij eet en dan kijk je in die boek, zo gaan hij aan. So julle het karretjies, maar julle het nie donkies nie. Nee, ons het donkies, maar dis hulle ken nie van trek en so aan nie. Hulle stap maar net. As ons ry is maar met die perde. So jou karretjies word getrek by die perde? Ja. Okay. En hulle is hier so. Ja, hulle is nou nie hulle ek het hulle gesien wat ons nou kom, hulle is op pad. En hoeveel perde het jy? 7. 7. Wow. I've been in love with the Tankwa for decades. And I drive through here and I would think, what a lovely place to stay. And then in 2016, I retired. I was already 69. And for the first 6 months, I didn't really know, going to the shops every day and nonsense. And then I saw the advert for this place. And I responded, and a week later we signed the contract.